Het is echt kapot. Wacht, Oh, ik zal een liedje op pijnlijk. Wacht, ik zal het op in... Dit heb ik nog nooit meegemaakt. Hier kun je echt muziek mee maken. Hè? Zo. Wacht, hè. Ik zal even een andere computer erbij halen. Ik heb nog een andere computer. Ja, ik kan het al even zo hier ook opzetten. Op mijn gsm. Maarten, het is bezig. Allee, Allee, zo. Dat is geen oplossing. het laaier is bezig, voilà. Ondertussen kan de computer dan gemaakt worden, maar dan horen de mensen niets, hè. Allee. Niemand heeft dat door, zo. Ja, ik heb hem ondertussen hier ook. Ik heb Ja? hem ook. Ja, ik heb hem hier ook. Ik zal wat voortspoelen, want we hebben nu al een stukje gehoord. Net voor het refrein. Ja, ik ga je micro wel dichtzetten nu. Neem maar over. Ja, oké.